Wat gebeurt hier? Ja, wat we nu zien is een heuse veldslag van de Grutte Pier. En die man moet echt maar ook al vechten, tenminste omdat ik dat zei ergens joch. Hey, steltje! Hier komen! Kom op voor je durven! Mietjes! Dit is de K-route miljoen reportages oer. Kunstenares Wapke Veenstra. Zij docht onderzoek naar Lietse dwarpen en zocht vol met dynamiek en levenskracht. Dan 42 hiet hoe krimp en leger in. Zat dus altijd voor haar houden wordt. Het Frieske Songfestival Lied is een jaarlijks voorkomend fenomeen. Met opkomende bandjes die het woordens muziekje willen. Een verslag van achter de schermen, maar een jury die het net goed uit de rier komen kan. En 4000 christenen bouwen een feestje op een stuk Gruide bij Oertrup. Festival 63 is een groeiend succesverhaal. Als wij het zo over het platteland hebben, dan heet het al heel gauw oer krimp en leger in. Maar dat het om Wapke Veenstra loopt, dan komt er gauw verhoring in. Zij docht als kunstenaar op haar eigen manier onderzoek naar Lietse dwarpen. Net alleen nog in Friesland, ze gaat door de hele vraat en komt tot hele oren conclusies. In kort komt er een boek van een Ruud oer Wels Riep. Een photographic portrait of a landscape. En daarin beschrijft ze volle meer de dynamiek en de levenskracht van Lietse dwarpen. Jelsriep, daar ben ik geboren, daar ben ik op school geweest, daar heb ik zong geleerd, daar heb ik lezen geleerd en daar ben het nog steeds mijn familie. In de ouderlijke plaats van Wapke zit op dit stuit een hieste melkerij. Nichtje Liesbeth is van doel het bedrijf in de toekomst oer te nemen en terug te zetten. En dat is voor Wapke een goed voorbeeld van hoe mensen de cultuur van een dorp en het land eromheen maaitje, behouden en bewerken. De interesse in dat thema had dus nou resulteren in een boek dat ze het met haar zus en filmdocent Pietje maken. Zo is het boek is geen antwoord op iets? Nee. Is er geen vraag? Nou, er is wel een vraag natuurlijk. Van, ja. En die vraag die blijft actueel. En dat is van hoe ziet de mens in omgeving? Hoe jouwt die vorm? Wat is het beeld van die omgeving? En ik van dat beeld van die omgeving, hoe verhaal je dat zien en hoe maak je dat telkens weer opnieuw? En dat beeld van die omgeving, dat maak je nooit alleen, dat maak je maar een heel dorp. Mijn visie op het dorp is ik heel erg vanuit die boerderij en vanuit dat boerenleven. Dus voor mij is eigenlijk het dorp gewoon het wat jij hebt bij die boerderij, met begin bij die boerderij. Dus ja, mijn antwoord is dan meer zo van, nou, hoe je dat gewoon schenken in de fotografie, in de beeldvorming. Hoe mensen gewoon een verhouding tot hun omgeving hebben. Dat het met bewerking te maken, dat het met bezit te maken, dat het met herhaling te maken, dat je ergens gewoon herhaaldingen doet, herhaald komen. Nou, en daar heb ik net een soort mening over, maar dat vind ik interessant. Dat vind ik, omdat dat ik elementen ben die ik in je kunst broeken. De foto's in het boek binnen maken toch verschillende dorpsbewoners en Wapke zelf. Zij maakt het loon en de mensen uit het dorp zichtbaar. Mensen die het alle jaar op haar eigen wijze cultuur aan het dorp toevoegen. Een van die bewoners is schrijver en dichter Beert Oosterhaven. Speciaal voor het boek schreef hij een riege gedichten over het dorp. Welsrieper polder. Vaden bin het maar. In een viever. Geen weerslag van redeboten op een Mississippi. Dit lietsbeweeg helpt geen kruin. Het zet geen zonnekerel onder dik. Weer spiegelen in sokwetter bloot mijn bestaan de lege delta. Is het boek een ode aan Welsriep? Ik denk dat dat zonder meer zeker is, ja. Het is een ode van zowel Pietje en Wapke Veenstra
als van mijn persoon aan wedstrijd. Ik geloof met alle kritische kanttekens die erin staan, is het boek vooral een boek van verwondering. Van Schurrers, hoe mooi dat die eigenlijk is. En hoe goed uit de mensen daar met elkaar functioneren. Wapke die had het verleid gewoon om dit boek te maken, denk ik, omdat ze al een heel skoft dwaande wie met allerhande oren landschapelijke zaken. En toen hield het meer triggeren waar terug van ik zelfs uit een heel uniek landschap bij en uit een heel uniek dorp bij. Wat zou dat voor haar opsmieten? Ik denk dat zij daar een soort van basisgevoel van heeft van wat is dat mooi dat ik dit nog eens heel goed onderzocht heb en dat zij daar zelfs in wezen een rijker mens van wordt. Dus een zoektocht naar haar eigen identiteit. Zij ziet het naar de eigen identiteit van waar kom ik bij, maar zij heeft als kunstenaar ik de mogelijkheid om in verwondering te zien naar hoe het mensen doen in landschap. En zij stelt haar heel waaromhoudend op. Zij laat mensen vertellen, zij laat mensen dingen maken. Zij suggereren dingen en dan zegt zij wat eruit komt. Lisbeth, snapst je goed waarom die tante een boek over Wils Riep maatje wilt had? Ja, ik weet net. Ik snap het aan de ene kant wel. Want het is op zich wel een plakje waar een soort gebeurd is, zeg maar. En het is wel historisch, ja. Er zit wel echt wat geschiedenis in, dus... Is het leuk dat dat in kaart gebracht is? Ja, ik vind het wel leuk dat het een keer onder de aandacht gebracht wordt. Want het is wel, je zou er zelf eigenlijk nooit zoiets noemen. Want je zegt, nou het is normaal, zeg maar. Maar als het zijn een boek deel wordt zet, dan denk ik, nou, het is wel wat. Het is een microstudie, maar het betekent net dat het alleen een goede Wils-Riep is. Dat is helemaal net zo. Het gaat gewoon over hoe een dorp en een agrarische gemeenschap functioneert en hoe ter de cultuur eigenlijk doorheen weeft zit. Nou, en dat is natuurlijk op elk plak correct oors, maar toch iets heel precies te beschrijven. Krijg je het op mijn oorplak gewoon dan ik helder. Je is gewoon nooit denken over oorplakken. Dat doe ik. Nou, ik hoop dat de mensen dat ik doe. Nou, Lisbeth zei al dat het bij haar al gebeurt hoe ze naar het eigen dorp zit. Dus dat is het begin. Maar het gaat net alleen nog maar over dit plak. Het gaat gewoon over dit plak is heel erg geanalyseerd om oorplakken ik zichtbaar te maken. Ik ben nu wel al hierheen, dus als die kant uit just, hè? Ja, dat is de manege die erachter. Ja. Een photographic portrait of a landscape is vanaf 24 mei te krijgen, want dan wordt het presenteren in het Fries Museum. Het internationale Songfestival van minderheidstalen, Lied Internationaal, wordt ooit hier houden op Corsica. Waarom de snoei werd bekend waar van Friesland erin is, want dat is altijd de winnaar van het Friestalige Songfestival Lied. Herman Zijlstra, makka, mooi. Achter de schermen hoe deze wedstrijd is werk hier en zeer goed een opmerkelijke winnares winnaar waard. Het is lang lien dat er zoveel bands mij die een lied die al bekender binnen van jeder Friestalig werk. Die als Helder, Platel, Gedobber en Seberen. Drummer Rindert onderbreekt zijn vakantie in Duitsland en had krijgt 4 uur in de auto zitten. Nou, ik ben even een kwalitatief wiekje fut met de vrouw en band. Ja. Maar dit kamer even tussendoor. Dus, Is dat toch dat je hem in de finale is? Nou, sterker nou, ik ging net toch dat we morgen nog doen. Hij ging stiekem op, jong. Ja. Maar als je hier in zo'n proces zit en je komt die voorronde dan denk je, nou, dat reisje doen we dan wel even. Sietse Kopersaks en Annie zijn de eerste finalisten op het podium. De straat is een keertje. In onze dieners alle route is voorbij. Ik leed bij die muziek, maar leed mij minder. Ik leed bij die muziek. Een
korps met een zanger en een zangeres, dat zie je net zo vaak. Hoe kan dat? Ja, gisteren tot heden wat vaker, dat er wat vaker van komt. Maar we doen het ook weer om de jeugd die erbij zit, ook wat meer te stimuleren. Want die komen op een leeftijd dat ze zoiets hebben van, nou ja, we doen hier nog bij. En dan je dan een soks bij doen, dat is wel even spannend en leuk om te doen natuurlijk. En als korps zijnde, ja, dan ga je wel meer nodig dan alleen nog een korps. Dan is dit er net zo vol. En wij gaan allebei wel vaker bij het korps meezong. Dus hij wil eens vregen, wij wonen wel. Dan is de neef van Doe de Bleker Bruno aan de beurt, maar Ilse, de bassist van The Cool Quest. Stiert er niet eens bij. Wat zei je? Dat is ook mij. Ja, ik speel met Bruno, man. Haar vriend, de zanger van The Cool Quest, zit even verderop. Wat vindt hij er eigenlijk van? Bruno en Ilse die zijn ook een soort van familie van elkaar. Dus die kennen elkaar heel lang. Weet je. Die maken al heel lang muziek met elkaar. Nog langer dat ik muziek met Ilse maak. Ik kan er niks van zeggen. Jou het op voor Bruno Rumler. En ik ren door het water. En ik zocht nou helder in de nacht. Na het nummer Mien Dream van Bruno Rumler stiet de band Blanco van Gosses Keerstra. Een soort mini Kelly family. We zijn al je familie. En dan huid en een man, en een zoon en een zanger is ook een zoon. Ik zie het eerst in een band met mijn broerke, Dennis. En nou ja, dat ging toch net zo goed. En ja, op een bepaald moment toen zocht ik nog een gitarist en een percussie, iemand bij de congas. En ik dacht, ja, mijn ouders die houden echt muzikaal opvoed, steeds maar. Dus ja, waarom net gewoon als het zo dichtbij is, mij nemen. Jou een groot applaus voor de act uit Dokkum en Ljouwert, Blanco! En na de vrij onbekende Blanco zit de band Helder. Die kennen we nog ergens van. Nou, uiteindelijk hebben we natuurlijk al eens een keer meedoen die in 2001. En toen kwam Jan, die kwam op een gegeven moment weer met het idee 1 week voor de sluitingsdatum van Liert van nou, is het misschien leuk om even in te sturen. Nou steeds in de finale met het nummer 2010 en dat nummer had een strategische lengte. Het bleek 2 minuten 30 te wezen. En dat vonden we net zo lang, maar alles wie vertelt in 2 minuten 30, dus dat is wel clear. Ja, dat is een lengte die de Beatles vroeger broeken. Dat hier wel een bepaalde impact. Het ging heel snel en het heeft een enorme energie en aan het kleren. Hier is Helder! Nee, morgen of misschien later. Het geld, het vaak zwier, uiteindelijk het zaffier. Oh, ik ben fezen bij het schoolgebouw, ben ik verleiding bij. Dan tiet van Seberen. Die discipline dan niet oer. Die is een leegte neer voorbij. Niet ontdenken bloed no oer. Want de laatste dag my day. Dan staat naast het podium Atje Lettinga al klaar van Sa. Nou, omdat ik heel graag in het Fries jong en muziek maak is ja, wat ik graag doe. Ja, als liedfamke zong ik altijd al, vreemd met me. Dus het is nog net meer een hobby van mij. Ik bestond van de muziek en van het werk wat ik doe, aan lessen en dirigeren, theaterwerk. Ja. Op de wegen van de zee is een bootje op het wiede stille wetten. Komt het storm of een orkaan, 1630 in het slaan. Met die havellijd, dat weten we pas later. De band uit Den Haag, Gerben Boots en Band, speel je Ik Zoe het Wolle. Maar ik mat er nog nooit aan. Ik zoe het volle, maar mij en oor is zwaar op koor en zoekse. Oh, ik zoe het volle,
dan nog een Rotterdammer om utens. Die jaren op het Heerenveen wennen. Platel. Maar hier ben ik. Hier ben ik. Uit de nacht en waar vrij ben ik. Naar het licht en mijn kracht ben ik. Mijn liefde en hart efternij. Mijn liefde en hart efternij. Al bist du Saphir van mij. Al bist du Saphir van mij. En dan van heeg cultureel naar heel erg volks. De titel van het nummer is Zuster van erbij. Liet je me jaren voor Gedobber. Zo, zuster, zuster, zuster van erbij. Als ik op het beltje druk, dan komt ze voor bij mij. En dan ben we bij de laatste kandidaten van de finale van Lier 2013. Griets en Griezen. Maar dat is de Griets, denk Ja, ik. dat klopt. Van het Griets en Griezen. Dat is ook de Griezen. Ik ben een Gries, hè? Ja. Dat is goed te zien natuurlijk. Nou, zo wij zijn een besteed duo. Ja. En toen hebben wij besloten om te jaren dat nummer op te voeren. Dit is een volgende stap. We hebben inmiddels een paar 100 optredens dienen. Dat gaat al heel goed, maar ja, dit is weer even iets heel oors. Blauw bij mij. Zolang de sterren onder de hemel staan, vreeg ik dimmen. Blauw bij mij. Blauw bij mij. Zolang de vogels op de wolken gaan, al de liefste blauw bij mij. Du bringst mij al die liefde, bist mijn zinnestriel, die warmte wil ik hield niet op een ei. Als wij te jaren binnen, jongt als een zin in mij. De hemel is op ieder je bij daar. Raymond had mij een dB-meter het enthousiasme opmeten voor de publieksprijs. Deze prachtige prijs van het publiek gaat naar Griets en Griezen. Griets en Griezen hebben de meeste decibels losmaken bij het publiek. En bij de jury zitten ze net helemaal op één lijn. Ontnota gaan alle juryleden Platel op één op Wim Brons nij. 12 punten voor Griets en Griezen. Dankjewel Wim. Dus Sjoerd Bootsma bepaalt mij 10 punten waar de winnaar wordt van Lier 2013. Spannend. Ja, het was heel spannend. Zelfs zo spannend dat de jury behoorlijk verdeeld was. Dus we hebben echt een pittige gesprekken gehad, met name tussen Vierman en Wim Brons. We hebben een stevige discussie gewonnen en uiteindelijk heb ik mijn deadline bij de meerderheid. Ja. We zijn eruit gekomen. Ik ga de laatste punten voorlezen. En zal ik maar? 12 punten, Platel. Dus dat betekent dat de winnaar van Lier 2013 worden is Platel. Gefeliciteerd. Nee, het weer totaal oren muziek. En dan denk ik op een groot podium, buiten. Nou, ik ben ik grutsk dat ik Friesland vertjent burg maak. Ja, dus ja, nee, daar ben ik heel grutsk op. Platel dus de winnaar van Lier 2013. En Cecile Friesland ik vertjent wurgje op Lier Internationaal op Corsica. En van Zimmer is de uitgebreide registratie van Lier te zien bij de omroep. Dank u wel. En dan weer dit weekend nog een gezellig festival wat het enorm troffen heeft mooi het mooie waar. Een paar duizend mensen op een hoekje graaiden bij Oertrup. Met nationale en internationale artiesten. Festival 63 is het festival van Noord-Nederland van christenen. Evert van den Berg zegt hem de egen uit. We zijn hier op festival 63. Dat is naar de Bijbeltekst, Johannes 3 vers 16. En ik moet altijd even spreken, maar het zit hier op. Want dat is namelijk, want God had de wereld zo lief dat hij zijn enige zoon heeft gegeven, opdat ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft. Wat gebeurt hier? Ja, wat we nu zien is een heuse veldslag van de Grote Pier. En die man moet echt maar ook vechten, tenminste omdat ik dat zei ergens joch. Hey, steltje!
Hier komen! Kom op, moet je durven! Mietjes! Ja, we zijn oorlog aan het voeren. Er is ons beloofd dat als we aan de overkant komen, dat we dan het gered hebben. En wat is de achtergrond daarvan? De achtergrond is een verhaal uit de Bijbel. Een bekend verhaal. Mozes is dood. Jozua neemt de stok over. En die moet het beloofde land veroveren. Een schild heeft 3 stokjes. Dat simuleert eigenlijk je leven. 3 stokjes kapot, dan ben je dood. Af in het spel. Wij willen graag mij dit festival meest kunnen bereiken. En wij willen een stukje voor God laten zien. Dit is laagdrempelig. Meesten kun je in principe gratis zien. En we willen dit dan buiten de muren van de kerk heen. Hè? Want we zorgen het Sint-Wurg dus dat een prutte kerk leger in. Dat willen we met dit festival graag aanbieden. Bereik je de mensen die je bereiken willen? Dat is een goede vraag. Waar willen we bereiken? Dus misschien de mensen in de eigen parochie wil, maar ik juist oren. Daarom houdt het festival gratis, een lage drempel. Zodat mensen die zoeken naar binnen. We gaan het even een interview om hoe mensen die ziek naar binnen. Misschien iets van 4 miljoen spirituele zoekers te wijzen in Nederland. Die kunnen al even vrij over de drempel heen komen en hier iets van proeven. Het festival is altijd op dit terrein, want Oerak die houdt het hier ook altijd. En wij maaien de tent van Oerak broeken voor dit festival. Een trekker? Ja, we hebben hier al hier voor de mannen, al hier mooi ding. Een dikke John Deere zakje. Er staan daar nog dikke motors. Een Honda Fireblade, een dikke Harley Davidson, dus voor iedereen wat wils. We gaan nu even op naar de vrouwentent. We even zien wat ze daar nog aan het waan binnen. Nee, dat kan niet. Dus goed, ze binnen er nog leuk. Want de molen bent aan het vechten, hè? Ja, het vechterij is volgens mij wat gebeurd, want het gaat hut om hut. Kijk, bloed, jongen, dus En wat ik heb, leg ik voor de neer. Mijn verlosser en Heer, die mij lief heeft. Wij zijn van een cultuurprogramma, K-route, de K-route. Ben ik op mijn plek, Jere? Ja, want dit is een cultuur. Een christelijke cultuur. Een christelijke cultuur in de samenleving van Nederland. Een hij is prachtige orenculturen. Nou, neem het maar op. Is christenwijze een cultuur. Als je Jezus niet kent, ja, dan ben je verloren. Hè? Als je komt te overlijden. Hè? Maar als je dood bent, heb je eeuwig leven. Hè? Maar sommige vrienden van mij, moet ik ook eerlijk zeggen, die zeggen ook: Jeanette, hou op. Ik wil geen eeuwig leven. Hè? Als ik hier ben, dan ben ik er klaar mee. Ja? En dan komen we hier en hier hebben we onze, dus ik voor het eerst, dit is onze relaxruimte. Dan kan je even lekker even chillen, even zitten, even praten. Protestanten, hè? Ja, zeker. Hier links hebben we de snacktent. Deze is altijd zeer geliefd en hier is het altijd smoordruk. Dan is het even rustig, maar voor jongens zie je wel weer overuren draaien. Dit is voor het eerst, dit hier, we gaan buiten een podium, zodat we het uitwissel kunnen worden. En, nou ja, en wat je hier ziet is dus voor de jeugd, daar heb ik een apart programma voor. Ken ik het vergelijken met de EO Jongerendag? Ja, EO Jongerendag is echt gericht op jongeren. Hè? En wij zijn eigenlijk een festival gericht op het hele gezin. Nou, we rennen nu even naar het kinderprogramma, zou je zeggen. En dan, er is van alles eraan. Ze knippen, dansen en circus, er wie van alles. En ik geloof dat er wel 350 ben, misschien ik op 400 weer, om hier een hele leuke dijmeisje aan te halen. Jezus, ik hoor niks. Zijn jullie allemaal stil geworden of zo? Er zijn 4000 gasten in ieder geval voor jou. Volgens mij zijn er aan vrijwilligers van tevoren wel een stuk of 70. Nou, het inmiddels 100 binnen, dat zou ik net vreemd wezen. En op de dij zelf ben er ook nog wel 200 aan te werk. Het is fantastisch, een hele prutte, meesten positieve reacties, meestal leuke dagen. We hebben het dagprogramma weer geslaagd en
Nou, we zullen nog even bij de laatste band, tot in de laatste uurtjes van Oerstolven, zullen we nog even knallen. Dit wie de kaarroute Nijwieken. Waar staat het Broken Brass Ensemble op 5 uur? Paul Andrega in het kerkje van Ginnem met installaties. En uw leesclub spreekt zijn oordeel uit over het boek Als gong der aan oor van Leo Popma. Van nou bedankt voor het zien. En dan.